Vandaag gaan we het hebben over de leeftijden waarop je een boot mag besturen. Daar bestaan namelijk veel misverstanden over. We horen wel eens dat mensen denken dat iedereen de boot mag besturen als er maar iemand van 18 jaar of ouder aan boord is. Dat is niet zo. De allereerste categorie, daar geldt geen minimumleeftijdseis. Dat is voor zeilbootjes tot 7 meter zonder kajuit en voor roeiboten. Op die boot mag een kind van 6 of 8 of 10 ook zelfstandig varen. Het moet natuurlijk wel veilig kunnen, maar er is geen minimumleeftijdseis voor deze boten. Dan hebben we een categorie, daar mag je in varen vanaf 12 jaar. Dat zijn kleine motorboten tot 7 meter zonder kajuit, die niet sneller kunnen dan 13 km per uur. Je moet hier dus echt denken aan kleine bijbootjes met een paar pk motor erachter. Dan mag dus een kind vanaf 12 jaar deze motorboot besturen. Een hele grote categorie is de categorie waarvoor geldt dat je 16 jaar moet zijn om hem te besturen. Dat zijn alle motorboten vanaf 7 meter, zeilboten vanaf 7 meter en een heleboel andere boten. En dan een hele belangrijke, en daar zijn de meeste misverstanden over, de snelle motorboten. Om een snelle motorboot te mogen besturen moet je 18 jaar of ouder zijn. Dat geldt dus niet voor de schipper alleen, dat geldt ook voor de bestuurder. En voor alle duidelijkheid, de bestuurder, dat is degene die het roer daadwerkelijk in handen houdt. Dus even je zoon of dochter op een snelle motorboot laten sturen, het mag dus niet van de wet. En er zijn best plekken in Nederland waar de handhavers daar ook heel snel op controleren. Bij een snelle motorboot is het bovendien zo dat als er iemand anders stuurt dan degene met het vaarbewijs, dat degene die het vaarbewijs heeft ook heel snel moet kunnen ingrijpen. Dus voor alle zekerheid, op een snelle motorboot, degene die de boot bestuurt, moet minimaal 18 jaar zijn, hoeft geen vaarbewijs te hebben, maar daar moet de vaarbewijsplichtige schipper moet snel kunnen ingrijpen. Dus dat zijn de leeftijden waarop je een boot mag besturen in Nederland. Voor meer Vaarplezier de serie, ga naar vaarplezier.nl of watersport-tv.nl.